Volgens de busman, de meeste passagiers in Gordensrivier en de COVID-voorzorgmaatregelen te de kong in de bus. Ook toen betak na de taximan, jatapa ook voor Dr. Sofie Redmondstraat, de man voor Ulstrel. En untak na ding en untak chinso abra a COVID-model, moxicon a vaccin. En de meningen is sowieso verdeeld. Maar in de straat wil leg je in, va stratiman en denk je abra a COVID-model na a vaccin. Meneer, dan sma de kota som de kos do na wagi. De dan le pura mon kap. Som de kos we sore ta kuno mag na tok de na wagi. Ja, maar soms kan dus do jij no maar go bakasi, maar soms ta de links maar TCT kon. Dat ik controle dat ke passagier ta kan asma baka. Want dat jij na wagi, dat je daar posiesie. Ja. Dus dit is maar koppig. De koppig. De beli no sabi ma. Tok des maar doen. En te uniek busman en te gidentak weer aan mon kap, non jij na bus, talerigeri. No de ligeri de tapanya wel en daar de weer amont kap. Ja. Ja. En soort bus kopu je abi gidens malisi. Wel na, ik look sep se o mensen maar de lefasiki, dat je bete. Omdat dan aan krop tapi door dat je beli. Maar dan na kai door dok, daar laat je dok. Ja dok. Ja. Dat Maar van je abi srefi in een bus voor beschermdes, maar je hebt hand sanitizer. Ja, lu kan la professor door om kom je mond kap ja. Ja. Alas maar van kong. De spoiling. Ja. Ja, maar miko je dat want to bus mij pot watra en asani adru. No. Kan de boal voor meer met zelf trauma. Maar no kan was dat die toch man. Je hoort smaak sport. Ja. Kapa, je te kwa relax eventjes, je wacht de passagiers. Je rij bus sotlijn je rij. PSB. Ja? PSB. PSB. Dat na nieuw weer passie. Ai. Vaka, sa je zelf volg. Dit is maar hoorden ze van de COVID voorzorgmaatregelen. Ai no. Sana dentisite man de tape. De man iluku de man checking. Semua sonder man kap de man sakate man. Oké, oma unu rij spaanbus of afu. Afu, anu afu. Klep upura klep. Oké. Maar dit is mij werken mee wel. Ya. De man werken mee ja. Oké. Want anders de man sakata. Oh, dus TCT look alasan. Ai TCT check ai. Abong. Oké. City. Ai. Nou, gana buurman ja. Buurman, PSB, je wacht op beurtfee. Ai, muziekati weer die man kap. Dit is mij houden zelf naar de regels. Ja, toch wel. Een paar egoïsten zijn er wel, maar de meeste. Ja, bij Bardens maar dat je mondkap mensen. Maar de meeste weer een mondkap wel, dus je hoort een paar regels. Oké. Dan ik de egoïsten. Zal de egoïsten doen? Dus er is zo'n de hebben mondkap na buurt van me voor, maar aan de tapping. Dus mi moest de alertak ja, bizorgen tak ai mensen hoor schrijft een paar regels van zo voor besmettende en hoe kan de wanvoeding ook toe, begrijp toch? Maar te je corrigeer den dat dingen kom je wel. Ja, ano puro. Is dat ding hard horen, is dat toch? Ja. Maar jullie bus maar in een verleteren ja bus schrijf je tak. Logisch, ja. Want a COVID virus di si ano gi once no of numar gi bepaalde mensen maar gi air gonon tapu. Ja toch? Ja. Maar sa je op in een bus schrijf je voor hora COVID na dorose. Zo. Ik moet mezelf beschermen, zoals mijn mondkap, mijn hoe noem je dat, mijn alcohol dingen. Dus dat nou voeding zijn niet voor een virus buiten asani. Ja. Ik heb ook begrepen dat soms de mij pot water en alcohol batterijen. Daarna in het begin, maar nu er wordt controle gedaan door de mensen van TCT. Dus het is niet meer toegestaan. In het begin wel, maar nu allemaal pot alcohol in een bus. Ja. Dus voor wat betreft dat de passagiers horen zich naar de regels dan een pluimpje waard. Ja. Zeer gewaardeerd. Ja, ze gaan er een mondkap opzetten, dat is mooi. Mevrouw, u heeft het nieuws gevolgd en u ziet dat men bezig is een vaccin te ontwikkelen.
om de mensheid te beschermen tegen COVID-19. If een vaccin door Stranang, je teken? Met mijn nuchter verstand nu? Denk het niet. Waarom niet? Ik heb nog mijn twijfels. Waaraan twijfelt u? Werking. Wat zijn de gevolgen? Dus nou, ik zit echt te wikken. Wel, niet. Dus we kijken. Maar op dit moment, als je me op dit moment vraagt, denk ik niet. Dus als ik goed naar u heb geluisterd, Ja. dan moet er meer voorgelicht worden over het vaccin. Ja, ik volg nieuws. En dus vooral nog journaal volg ik. Dus, maar ik weet het niet. Dus naartoe Ati. Eigenlijk wel. Heren, goedendag. We bereiken van u even naar de straat STVS. Busman bij een Meshika Tabung en sanitizer ja. Maar afvraag de, we merken op dat de passagiers er ook mee voor zorgen dat a COVID niet praat in de koina bus. Lukuno utaigi so bapalda man eri horikals and bapalda man ne horikals de ma kona bus de ma do de ma pura mon kap de ma yan de ma dringi if you takla de man da de ma luku ilik de man sap next sabi to konta le na festi dapat de utakla konta le de konta de tak you de konta le if you taki you must takla de man madata side de TCT puti de konta le dapat and unule kwang man unule bus uno kan lebih luku ibu na bakasi suma we mon kap suba do we mon kap suma no yang uluka faike festi am faike de uluka faike u chade man na faile hedu na faike de ma pot na oso sabito de sandi se de Dus if me arkibung bapa dan iwanga tua man fu TCT mus doi na bus. No, de man best nam. Dat is dus de omloop. Wacht even. Er zijn een paar dus controlleurs Even. daar toch? Ja. Ja, er zijn een paar controlleurs daar die komen wel kijken toch? Ja. Maar ik weet niet, maar bepaalde, dus een aantal keren hebben ze wel aan de passagiers gezegd dat ze moeten hun mondkap opzetten toch? En niet, ze moeten niet eten en drinken. Ja, maar if de mans doi na bus dan mij poeren. Dus dat wil zeggen dat er iemand van TCT in die bus moet zitten om die controle uit te oefenen. Nee, bij mij is het niet. Bij mij, als ik rijd, als ik iemand ziet, dan zeg ik dat ze hun mondkap moeten opzetten. En eten, drinken, dat mogen niet. Dat is verboden. Ja. Dus, verder, ik weet niet. Dus, Ja. als die mensen dus onderweg, misschien als ze een beetje problemen hebben in ademen, dus ademhaling, dan kan ze misschien weghalen. Maar je gaat niet constant in een achterzijspiegel kijken. Weet u? Dus, Maar bent u bang meneer om ook besmet te worden? Want jullie bus, maar alade je met de mensen maar in de bus. Je vrede. Ja, zeker. Zeker toch. Meer more dan de regels toch. Dat weet ik maar. If de man hoor dat oké. Maar uno no kalau altijd gua makatog. Una verkeerd omloop. Ja. Sabi dat. Maar meer gaat voor ze umbepot watra en hand sanitizer. Asa gaat true. Wel, mino sabi na maar kan de best mogelijk. nee, ik ben 100% van me. Vaak. Ja. Ja, ik ben 100%. Misschien zijn er een paar chauffeurs die zetten, maar ik weet niet. Ik ga dat niet controleren. Die controleurs komen bijna elke dag om te checken. Oké, maar if no de me me kwam vaccin voor Vaccin. ai toch? Ja. De a vaccin kom. Jullie bereid voor teken? Als het helpt, dan is het goed. Dan ben ik bereid. Maar als je moet eerst weten of het helpt of niet. Hè? Ja toch? Oké. Dus het moet zekerheid zijn. Niet dat je neemt dat vaccin en het werkt niet. Dan is het zomaar toch? Dus eigenlijk meer voorlichting. Ja. Heren taximan Fego. Ja, vader. Je na taximan. Je merkt op dat de passagiers kunnen aan taxi view. Dingen houden zich naar de regels. Well, if they know this, if not the regels, mayagi din ko eh. Idik ta ko na auto. If you know where mon kap na nga sa ino ko na auto. And ano, doon sa imitu na ba kasi. Ja. Dat na inas en daarom in cha drifo mang. Tanga tu no mo kang sa. Tuno mo. Oké, maar tangan lo yeray alalita pa mata yoshitaki desma ehorsam. Dat me tegi you. If they know doing that, saka im saka.
En ik ga maar money, ik ga maar veiligheid. Dus Michel Lazaret in de Spang. Mine span voor dat. Echt met tegen, na mijn leeftijd zijn mijn abi. Mino go take a kans dat you ook besmet me. But if me be besmet dan mino be fir sweetie aan vasang. Maar ala de me wiki man te mi saptak me wiki sweetie ala sani. No wan ede hati no wan sani. Mino ko tek slag na strati. If mi saptak you know wan yere saka. Ja, maar nono de me me kwam vaccin te a vaccin door stranang. Yo teken. Mi? Ai. Luku yap tuk fasa. Afas fa de man tek. I post na Facebook tak ya SSS of mino sapsut S. Ai. Nang atrasi tak de man sani kadena if na Bill Gates making mino taking. Zeide. Bill Gates na multi of na billionaire. Ama wa kira la folok fo sitok da make morowe no to am data futsal sani mancheri na krotapu. Maar je brief en ator dati. Daarom me otekle klas to man. Abo na wag na mga smata mga lafu. Oké. Vaka vader, wanneer uw passagiers in uw auto stappen, merkt u op dat ze zich houden aan de COVID-voorzorgmaatregelen? Niet allemaal houden zich aan de regels. Je hebt een paar koppen die gewoon in die auto's komen en dan maar die zonder een mondkap. Maar ik weet zo van je mondkap, dat zou minder rijden man. Dus Michel Lazaret. U is met dat uit, maar gezondheid gaat voor. Maar om even de gevallen is imitiekbaar. Oh, ik moet daar iemand die, dat was zeggen, kan die man voor 5 maar de man nog niet aan mondkap schrijven. Ja, zo de man dat mondkap. Dat je lassie. Ja, maar mijn gezondheid gaat voor. Dat die. No, dat je op een passagier en nou wagi maar een chino aan mondkap tortori. Nee, een mondkap is aanwezig op dit moment. De Aladdin's maar op de mondkap na afzetten om op. Dus alle mij horen naar de regels naar mij. Ik heb er niet echt opgemerkt dat ik deze man hoorde naar de regels. Hij komt voor, omdat smal in een foto, dus chauffeur, hij verschilt voor chauffeur tot chauffeur. Atrawang opklacht, atrawang minder. Dus naar mij minder. Maar mensen toch wel de meeste mij horen naar de regels. De meeste, niet iedereen, de meeste. En if a COVID-vaccin komt van kan je teken? Zeker weten. Omdat men nou de leg van de Afrikaners voorzien denken dat is na de man roeien de maar uit. Einde van de rit, Afrika op de hoogste cijfers in de grondtap. Ja. Dus men doet mee naar social media, sa lanceren een campagne dat inom te kak a vaccin, disi a vaccin, dati a vaccin zo. No, me go mee naar gezondheid omdat me absmasa die naar gezondheidszorg. Sa etegi tak a vaccin boom. Oké. Abo, oké. Want meer hoe mij bar trappen allemaal techno vaccin, maar je teken wel. 100% zeker moet ik. De sangat na lolo taki. 100% na lolo taki. Omdat me die na a toerisme sector. Mi abe van udu, aan de gezondheidssector wa abe van udu. Mi sa die na toerisme sector na ala sots mamere, ala sots sani. Dus van mo taki, van mo gomi na santang minute king. Na moord op eigen risico. De straat.